Het aantal mensen dat in de laatste levensfase gebruik maakt van een hospice neemt af. Gevolg is dat het voor woonlocaties in Friesland heel die dregen wordt de holle financieel boven wetten te houden. Ik de vergoeding die jong wordt kan lang het meer uit. Zij is het in het Julia Jan Wouters hospice op het Jereveen dan ik dreig om de financiering goed rond te krijgen. Het is altijd spannend. Zijn er genoeg gasten? En soms is er ook leegstand. Dus dan kunt u begrijpen dat het dan best wel spannend is. Wanneer komt er weer een gast? Want ja, die hebben we wel nodig ook voor de subsidie. De hospices zijn van groot belang. Er wordt net in weigeren. En als er net genoeg geld is, wordt dat zocht. Dan gaan we te raden bij het bestuur of bij de stichting Vrienden van. Zo van willen jullie bijspringen? En ook de gemeente. De gemeente is heel schappelijk, die springt bij. En sommige verzekeringen die hebben in de aanvullende verzekering hospicezorg. Dus daar wijzen we op en soms vergoeden die het dan. Maar het mag nooit zo zijn dat iemand niet kan komen omdat er niet genoeg geld is. Of dat iemand niet genoeg verzekerd is. Het hospice Marcellus Govert zien die oud het op dit stuit een goede bezetting. Toch eens een keer hield hij het minder verlet van deze vorm van zorg. En dat is nevens de belutsen en logisch, omdat mensen het liefste sterren in haar eigen vertrouwde omjouwing. Dus juist toch dat, doordat natuurlijk de hele politiek organiseert is dat thuiszorg en extramuralisering, daar gaan wij, dat ontwikkelt zich heel die terug. En dat betekent dat de hospices als voorziening hartstikke wichtig binnen dat ze het is hartstikke wichtig dat ze er binnen. Maar er zijn gewoon minder mensen die er gebruik van maken.